Welkom. Hartzaar. Stier maken steenbok. Stier maken steenbok. Welkom, welkom, welkom. Dames en heren. Het is de week 8. We gaan even kijken voor de week 8, aarde mensen. Daar is zoveel voor week 8. Dus wees voorzichtig in deze week. Dus in week 8. Op maandag some sort of a victory and success. Je overkomt een situatie waar mensen had je opgelicht uit iets. Het komt terug. Mensen nou krijgen inzicht en recognize de leugens over een situatie. Oké. Mensen hadden je fortune, wil je fortune van jou nemen. En dit is niet gelukt. Oké. Dus aarde mensen, wees voorzichtig. Vanwege doordat whatever the issue is dat sommige van jullie komen achter dat een kreef en een leeuw probeer je op te lichten uit heel veel fortune. Mensen het nou op te komen en nou kom achter wat de kreef en een leeuw heeft gedaan. Victory en succes over een kreef en een leeuw. Dinsdag, de moeilijkheid is nou over. Mensen hebben inzicht of wat de viskreef of scorpionman heeft gedaan. Deze viskreef of scorpionman kunnen best wel soms soort van tijd in de gevangenis even doorbrengen. Mensen is nou van op de hoogte en hebben inzichten van wat een viskreef of scorpionman heeft gedaan. Voor sommige van jullie, deze man gaat in de gevangenis. Mensen hebben informatie gekregen en recognize dat deze man run some sort of a network and create some sort of a chaos. Dan we zien de energie van de Romley of Boodschap, de man en zijn vrouw, had gecollaboreerd om te co-creëren some sort of a chaos voor jou. Oké, this is a couple. Romley of Boodschap, de man en zijn vrouw, co-creëert some sort of a oneerlijke situatie in je leven. Je komt daarop op woensdag. Op donderdag, de energie van de 3 van Bochel, communicatie, mensen have inzicht en recognize dat some sort of a communicatie van een kreef en zijn verliefde was niet gebaseerd op feiten. Als een kreef en zijn kinderen, een kreef en haar kinderen, mensen nou krijgen inzicht dat kreef en zijn moeder of vader sprak de waarheid niet. Dus het is zo, het is mensen, some sort of a liefde komt. Het is zo, het is een ex-partner komt terug. Maar harde mensen, wees voorzichtig omdat deze ex-partner is onder some sort of onderzoek. Deze ex-partner is in some sort of a problemen met politie. En dat is de reden waarom deze persoon komt je kant op, oké? Op vrijdag, iemand maakt niet uit wie er van vrijdag ontmoeten aarde mensen. Het is een player, oké? Dat is aarde mensen, als je hebt iemand, een man of een vrouw, dat je gaat ontmoeten op vrijdag, het is een player. Als je hebt gezien, deze man komt je te record. Misschien deze man denkt dat hij gaat je zwart maken of whatever. Wees voorzichtig op vrijdag. Some sort of a communicatie met een ex-partner of iemand dat je hebt ontmoet. Nee. Het is een nee, oké? Deze man komt aan some sort of an announcement te vertellen. Of zijn liefde te express of some waarheid om te vertellen. Nou, ik weet het niet als deze man weet de waarheid, ook als het in zijn gezicht snapt. Deze man is niet een eerlijke persoon. Oké, dit is een ex, laat die even blijven als een ex.
Dus vrijdag, of ja, ergens in de week, deze man kunnen gewoon pop-up en wil even praten. Deze man komt om some soort van informatie van jou te krijgen. Als het is niet letterlijk dat deze persoon komt thuis, of deze persoon wil je ontmoeten, of deze persoon wil dat jij ze ontmoeten of whatever, wees voorzichtig, omdat deze persoon kan ook de conversation opnemen. Oké, dus is niet de eerlijke persoon. Dus je moet even voorzichtig worden met een man. In deze week, ik weet het niet, voor sommigen van jullie is je ex, maar deze man is echt een player, oké? Het is een narcissistic person ook. Dus deze person wil je zwart maken, of deze person wil some sort of informatie of iets aan je hebben. Deze man komt je richting deze week, het is een nee. Deze man is een grote leugenaar. En hij is in problemen en financial problem. Dat is de reason why. En waarom deze man wil in je richting terugkomen, oké? Wees voorzichtig over een situatie surrounding een work situatie in deze week. Omdat een man sprak de waarheid niet. Je krijgt evidence, je feiten, je laat feiten zien over dat iemand uit de waarheid niet gesproken. De weekend is een weekend waar ik zie dat de stier gaat zorgen dat jullie some soort of een brief terugkrijgen. Oké, als jullie stier gaat zorgen dat een brief dat was gestolen of genomen van iemand, je gaat de brief even teruggegeven aan iemand. Maar ik zie dat je gaat echt dat deze brief moet aangetekend worden. Oké, dus ik denk dat het is veel beter dat jullie stier aangetekend, laat de brief worden aangetekend, foto van de persoon even maken om de tekenwoorden dat kan, om zeker te weten dat de brief is aan de juiste persoon is terechtgegaan. Dus iemand gaat in de gevangenis. Ik kreeg van een stier. Mensen nou af inzicht over een situatie surrounding een kreeg van een stier, oké? Some soort van oplichterij. Wees voorzichtig, omdat een oplichterij heeft mee te maken met de auto. En ik zie dat als iemand heb je opgelicht met een auto, ik zie dat het wordt weggezet in deze week. Een vrouw en haar kind gaat richting de gevangenis, oké? En er is een onderzoek geplaatst aan een vrouw en haar kind dat is in een relatie met een Romley of boodschappen. Dus harde mensen, als jullie dames is in een relatie met een Romley of boodschappen man, deze man is in some sort of a problem dat gaat jullie ook terug in deze issue, oké? Omdat deze man heeft some sort of a problem met politie, met de rechter, juridische problemen. Deze man is een Romley of boodschappenman, oké? Mensen nou hebben inzicht over deze man en ik lijk zo op dat jullie harde mensen is je man of je bent in een relatie, je hebt kinderen thuis en je bent in een relatie met deze Romley of boodschappenman. Maar whoever deze Romley of boodschappenman is, especially als het is een boodschappenman, deze man gaat richting de gevangenis. Omdat deze man samen met de crave, fish of scorpion man heeft iets gedaan dat jullie zijn niet van op de hoogte. En je krijgt het om te horen in deze week. Ik kan een situatie dat heeft mee te maken met de auto. Ik kan een situatie met some sort of a reisdocument. Maar deze man is wel in problemen. Een vrouw en haar kinderen, of een vrouw en haar kinderen krijgt some sort of a gevangenisstraf. Of een vrouw kinderen krijgt some sort of a gevangenisstraf in deze week. Dus dames en heren, ik zeg het nog een keer. A player, okay, this is a man that have multiple mensen. This is a man that sommige van jullie was in some sort of a connectie met.
Deze man have je geghost. Dat betekent dat deze man verlaat je uit de niks. Omdat deze man is een man dat run achter glimmende dingen. Oké? Als alles glimt, verlaat deze man. Hij laat alles vallen. Deze man is zoiets als de dog met de boon. Dat kijk in de water, zag hem zelf met de boon in zijn mouth. En laat zijn boon vallen in de water. En ga achter de onderhoud in de water. Dat is deze man. Deze man is een hond. Hij gaat achter iedereen. Oké? Deze man komt weer terug op vrijdag. Vrijdag of in de weekend, deze man ga je bellen en some sort of a friggin' verhaaltje aan jou vertel. Geloof het niet. Hoor je wat ik zei, dames en heren? Geloof het niet, omdat zijn verhaaltje klopt niet. Zijn verhaaltje is gebaseerd op geen feiten. Het is allemaal leugens. Deze man is nou in problemen, zwaar financieel problemen en is op zoek naar geld. Deze man wil alles en wat doen om geld te komen en het maakt niet uit. Als hij moet zijn eigen familie laten vallen, doet hij het, oké? Dus, dames en heren, als je bent een man of een vrouw, deze man komt terug en deze man is een player, oké? Wees voorzichtig wat je zei tegen deze man, omdat deze man zoekt informatie om op te nemen. Het is zoiets als deze man wil some soort of informatie opnemen, zodra hij kennis tegen jou gebruikt. Dus wees voorzichtig over deze man en wat deze man heeft gezegd, omdat deze man wil alles doen, omdat deze man is in zwaar financieel problemen. Dus, ik zie dat jullie stier krijgt some sort of a new start. Jullie stier gaat de brief even teruggeven aan de correct eigenaar. Jullie stier wil gewoon een schone sleet. Jullie stier gaat echt eigenlijk een situatie even oplossen, omdat jullie stier is nou en have genoeg informatie om te zien dat there was some sort of a oneerlijkheid van een situatie dat was gespeeld. En nou jullie stier besloten dat je wil deze situatie niet meer in je leven, deze situatie dat is gegaan, jullie besloten om deze situatie op te lossen. Dus ik weet niet wat precies was het, maar ik zie dat jullie gaat een problematische situatie oplossen. Namaste.